terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is een quote, letterlijk een quote. Werd ik gebeld door mijn school. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 880-2940. Tot dan! Wil jij werken als verzorgende medewerker of huishoudelijke hulp? Heb jij niveau 1, 2 en 3? Schroom dan niet en mail je cv naar info@bernadettazorg.nl. Amsterdam, de stad van de mensen die al tijdenlang strijden voor gelijkwaardigheid en rechtvaardigheid. Bijeen staat hen bij en maakt zich hard voor hen die wij het meest nodig hebben. Op het gebied van wonen, zorg, democratisering en zelforganisatie van bewoners. Amsterdam, de stad van hen die het kleurrijk vullen met liefde en acceptatie. Bijeen wil in hen investeren, maakt zich hard voor een meer toegankelijke, dynamische en betaalbare stad. Amsterdam, de stad van hen die verwelkomen en niet uitsluiten, waar zij samen komen creëren en van elkaar leren. Bijeen staat hen bij en benoemt de pijnlijke punten van ongelijkheid binnen het onderwijs, de woning- en arbeidsmarkt, institutioneel racisme en het klimaat. Met als doel een stad waar we alle gelijk zijn. Wij reclaimen onze stad en komen bijeen. Amsterdam is altijd al van ons. Amsterdam is altijd al van ons. Dus spreek je uit. Beken kleur. Stem Amsterdam bijeen. Want Amsterdam is altijd al van ons. Ik ben een instrument in Gods hand. Zo zie ik mezelf. En als een viool. Een viool is het kleinste lid van de snarenfamilie, maar die heeft het hoogste bereik. Vandaar dat ik een viool ben. En ik wil het hoogste bereik halen voor God. En als ik een drum moet zijn, als mijn broeder Dobro, dan zal ik een drum zijn om te roffelen binnen de Surinaamse samenleving. Welkom kijkers bij een gloednieuwe aflevering van Kulturu TV. En wij zitten vandaag met Shirley Bouterse. En zij draait onder andere een blog. En met haar gaan we het hebben over Internationale Dag van de Vrouw op 8 maart. En mevrouw Shirley Bouterse, hartelijk dank voor de tijd dat u heeft vrijgemaakt om ons te spreken. Uw blog, waarover gaat uw blog en hoe lang bent u bezig? Ik ben al ongeveer 15 jaar of langer bezig. En het gaat om inspiratie. Ik wil de mensen inspireren, motiveren vanuit het woord van God. Want dat vind ik heel belangrijk. Dat de mensen teruggaan naar de bron. En ik vind dat het makkelijk is aan de kantlijn te staan. En commentaar te leveren. Dus ik dacht, nee, dan doe ik het op een andere manier, een positieve manier. Vandaar. En hoe rolt het tot nu toe? Is het tot nu toe voor u? Wat is de ervaring dat u heeft? Ik ben eerst begonnen met de app. Via de app deed ik en op een gegeven moment ben ik met mijn blog begonnen. En ik kreeg heel veel positieve reacties. En vanaf mijn televisieprogramma Shirley's Inspirations loopt het als een trein. En daar ben ik God dankbaar voor. Want daar doe je het ook voor, hè? Ja. 8 maart is het Internationale Dag van de Vrouw. Deze dag, hoe is het ontstaan? Wat zegt het u? Wat betekent het voor u als vrouwspersoon? Deze beweging staat voor het sterk maken van vrouwen
economisch en sociaal. En dat is wat er nu nodig is binnen de vrouwenbeweging. Ik heb uw blog zo een beetje op uw page ben ik geweest. En ik heb een heel mooi onderwerp gezien over zelfbewustzijn van de vrouw. Waarom is het belangrijk om op Internationale Dag van de Vrouw te focussen op onder andere zelfbewustzijn van de vrouw? Deze beweging gaat om het sterk maken van de vrouw. Dus we moeten sterke vrouwen hebben. En sterke vrouwen zijn zelfbewuste vrouwen. Ja toch? En vandaar dat het voor mij belangrijk is, die 8 maart, om de vrouwen te motiveren, te stimuleren om aan zichzelf te gaan werken. Want dat is heel erg nodig voor de zelfbewuste vrouw. Dus dat is het. En er stond een stuk van, omdat ze heeft geleerd zichzelf fysiek, emotioneel en psychisch te accepteren zoals ze is. Wat bedoelt u eigenlijk daarmee? Hoe is ze? Hoe is de vrouw, zeg maar, als ze zichzelf op deze manier moet leren, dat ze zichzelf zo heeft geaccepteerd? De zelfbewuste vrouw is dat. De vrouw die weet wie ze is, van waar ze komt en waar ze naartoe gaat. Dat is die zelfbewuste vrouw. En dat is een levenslange reis die die vrouw moet maken om zich te ontwikkelen tot die zelfbewuste vrouw. En wat is de eerste stap naar het zelfvertrouwen voor de vrouw? Weten wie ze is. Weten wie ze is. En vanuit mijn optiek, ik zeg het ook altijd, mijn bron is Jezus Christus. En als jij als mens, als vrouw, wil weten wie je bent, dan zou je eerst moeten weten wie de grote ik ben is. Want hij heeft ons geschapen. Hij weet precies hoe we in elkaar zitten. Dus het is niet anders om naar hem te gaan om te kunnen weten wie je bent. En dat is de eerste stap naar zelfbewustzijn. En hoe kan je iemand die onbewust is van zichzelf herkennen, zeg maar een onzekere vrouw? Hoe kan je dat zo een beetje herkennen? Onzekere vrouwen willen vaak genoeg altijd bevestiging van een ander. Onzekere vrouwen zijn niet tevreden met zichzelf. Onzekere vrouwen zijn jaloers. Ze vinden andere vrouwen beter, mooier. Dat zijn enkele van de eigenschappen van de onzekere vrouw. En wat een van de meest gedane uitspraken in de gemeenschap is onder andere dat waar er te veel vrouwen zijn, loopt het nooit. Asanego, Jarusu onderling en dat soort van type dingen. Deelt u die mening of heeft u een andere mening daarover? Ik denk voor een deel wel. Omdat we nog een lange weg te gaan hebben. Er moet nog veel gebeuren. Kijk, als we om ons heen kijken, zie je wat er gebeurt. Dan hoeven we niet ver te gaan binnen ons eigen land. Dat er veel vrouwen zijn. En als ik zeg veel vrouwen, wanneer ik praat, dan praat ik ook tegen mezelf. Want anders lijkt het alsof Yuna Sabiso, je weet te veel, terwijl ik het ook nodig heb. We hebben het allemaal nodig. Wat er moet gebeuren eigenlijk is, dat wij als vrouwen elkaar meer gaan stimuleren, meer gaan supporten. Want kijk, wij vrouwen zijn sterke wezens. En stel je voor, als wij als individuen ons gaan bundelen, weet je wat voor kracht wij kunnen uitstralen? We siksernang, we sikgrondtapu. Snap je? Maar er moet veel gedaan worden. Mensen moeten meer aan zichzelf gaan werken. Dat we op dat punt komen. Ik heb bijvoorbeeld een voorbeeld.
van Golda Meir. Hè? Die is premier van Israël geweest, jarenlang. En die vrouw heeft toen aan een groep schoolkinderen in Milwaukee gevraagd of gezegd: als je niet in jezelf gelooft, wie dan wel? Maar als je ook niet in de ander gelooft, wat voor nut heeft het? En deze vrouw is premier van Israël jarenlang geweest. Zij zegt ook: als ik in de spiegel keek, dan vond ik mezelf lelijk. Maar ik stel me voor, die vrouw keek en ze dacht: Bismillah, Tamara, ik word niet mooier. Dus, toen heeft ze gezegd: als ik niet mooi word, dan ga ik wat moeten doen wat van binnen is. Toch? En dat heeft ze gedaan. Ze heeft zich ontwikkeld. Ze heeft niet naar het uiterlijk gekeken. Ze heeft zich ontwikkeld. En ze is een van de grootste vrouwen van onze tijd geworden. Waarom vertel ik dat? Omdat die onzekere vrouwen vaak genoeg: ik ben lelijk, ik ben niet mooi, een andere is mooier. Het heeft niets te maken met mooi zijn. Het heeft te maken met je inborst. En daar moeten de vrouwen ook gaan werken. Meer respect voor elkaar hebben, liefde en supporten. Wat ik net al heb gezegd. We hebben ook een vraag gesteld. Wat als Suriname de eerste vrouwelijke president zou hebben? Ik had een interview met mevrouw Del Castillo. En ik vroeg ervan, als Suriname nu eindelijk ready is voor de eerste Surinaamse vrouw die president wordt. En onder de comments was er iets als: mevrouw, ga in de keuken staan hoor. Something like that. Hoe kijkt u naar het aspect van hoe mannen naar vrouwen kijken tegenwoordig? Is er een verval erin? Worden vrouwen nog steeds hoog gehouden zoals dat bij de schepping al de bedoeling was? Ik denk dat de vrouw het voor een groot deel zelf in de hand heeft. Om het respect af te dwingen. Want als je dat doet, kan die man je onmogelijk niet respectvol behandelen. Toch? Dus wat dat betreft denk ik dat het aan onszelf ligt hoe we behandeld worden. Een onzekere vrouw. Kijk, de meeste vrouwen zitten ook in het onderwijs, in de verpleging. Zeg maar, kan zo'n vrouw gaan floreren, een onzekere vrouw? Kan ze anderen gaan beïnvloeden als ze zijn een influencer, een publiek figuur, een artiest of een leerkracht? Wat kunnen de gevolgen daarvoor zijn? Voor leiderschap heb je een sterke vrouw nodig. En vaak genoeg zijn ze niet sterk genoeg. Ze worden te onzeker en ze zijn ontzettend beïnvloedbaar. En dan merk je ook aan het resultaat. Hè? Dus ik denk dat we meer van die sterke vrouwen moeten ontwikkelen. Wat is een heel goed programma om bewustzijn bij vrouwen te brengen, zeg maar? Wat is het beste dat in Suriname zou kunnen werken, misschien volgens u? Ik ga terug naar de bron. Ik vind zelf dat... Ik ga vanuit Suriname praten, hè? Want we wonen in Suriname. En we zingen Gado Dewi Fesiman. Dus we staan daarachter als Surinaams volk. Maar als we kijken naar het geheel, dan merken we er niets van. Bijna niets van. Ik vind dat Suriname terug moet gaan naar de bron. Dan alleen kan er verandering in komen. Dan alleen. Daar ben ik van overtuigd.
Ja. De bron is belangrijk, maar de scholing is heel erg belangrijk. De scholing is belangrijk, maar die bron, de basis, dat ontbreekt te veel. Want hebben we dat niet, het gaat gewoon samen. Snap je? Je kan niet alleen die scholing hebben zonder die bron. Het gaat samen. Het loopt samen. En als we kijken naar de bron, heeft de Bijbel een paar sterke vrouwen. Kunt u een paar bij namen noemen en misschien één van ze belichten? Zal ik zeggen, je hebt Rut, je hebt Esther, Maria en ik wil Esther belichten. Esther was een normale Joodse vrouw. Maar weet je dat God vrouwen wil gebruiken? Maar de vrouwen moeten ook gebruikt willen worden door God. Die vrouw, ze was een normale Joodse vrouw. Maar omdat zij dat wilde, heeft God haar uitgekozen. Ze wist dat God haar kon gebruiken om haar volk te redden. En dat heeft ze ook gedaan. En Rut is koningin van het Persisch volk geworden. Een eenvoudige Joodse vrouw die zich heeft opengesteld voor God. En heeft er gebruikt. Heeft u een boodschap voor deze internationale dag van de vrouw? Zeker weten. Mijn verlangen en mijn wens naar het Surinaams volk, in het bijzonder de vrouwen, vooral in verband met 8 maart. Laten wij bundelen. 1 vuist maken, elkaar respecteren, van elkaar houden, meer oog hebben voor elkaar en wat belangrijk is ook de rijpere vrouwen. Onze jonge vrouwen hebben rolmodellen nodig. Ik ben altijd van inspiratie, positiviteit. Maar vandaag ga ik een uitzondering maken. Onze meisjes, onze dochters, onze zusters hebben hulp nodig. Want als ik zie, ik heb het niet van horen zeggen, ik heb het gezien op social media, hoe onze dochters, onze zusjes zich gedragen, zich laten gaan, zich laten gebruiken. Wat staat ons dan te wachten? Zijn het die vrouwen die het van ons moeten overnemen? Ik dacht het niet. Er is werk aan de winkel. Laten wij het voorbeeld geven, zodat deze vrouwen het ook van ons kunnen overnemen. Laten wij meer die God van liefde gaan zoeken. En dan geloof ik dat het beter zal gaan. Van de week heb ik een Jaja Serna Uma geïnterviewd. Die heel lang aan de weg timmert. En ik ga haar naam noemen. Mevrouw Gicherit, Henna Gicherit. Vrouw die zich inzet voor de vrouwen. En ze zegt, de jongeren gaan het moeten overnemen. Maar hoe? Als we zien wat er gebeurt, er is nog veel werk. Kijk naar het programma Shirley's Inspirations. Deze week hebben we mevrouw Henna Gicherit en die heeft een sterke boodschap.
Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk... Als jij, dit is quote, letterlijk quote. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator nog. Culturo Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 880-2940. Bedankt. Wambari Teana, Wogoluku na Kulturu TV. Tam Sabaka Gang, we Canada Pewang. Ja. Tijd voor het nieuws, Goluk op je nieuws. Kulturu Nyusu, pas de vastraat is refbuntu. Unde baniu, sadef arkina nieuw. Kulturu Nyusu, pas de vastraat is refbuntu. Suriname zo'n hele klan, maar kodep die hele kwan. Weshi, alas my sari, alas my bari, ma efu bondru kwawang. Tak wesre kama masranang, beno wan soma, no abif kwari, no abif sari. Yeah, baya kriol ya fans of shini, isha idol in the stance of enemies. Dambotaki on the right place, different colors. One stage, go go go, be alo be grow, be we la fu as I get stuck I go, be korosi na ngale take blow, yeah. Be horde gia pina follow, be descapudi esi ja no wolo, be te dry de ne juki anga dollar, when I go follow. Kulturu TV, be anyu sunele. Diki diki, unegwa so manen sa bigi bigi, no. We go aksa for luck if the loba beleid. We go arka problema voor de sma in de week. En we libi sweetie, so lang als pay you de we swing committee. Ja. Druk dat balling, make uw stelling op prijs. Sterker kan wel, want united zijn wij. We kunnen gemeenschap, we doen roko, maar daarna een gereedschap. En we geven almighty thanks en prijstak. Dat in de wiki nou weer dat eerste leesblad. We zijn beleefd, schat. Statistieken schrijf je overweeg dat. Ja, had je eens teken in je keel gehad. Piet Quadoro misgaat, want je weet dat. Kulturu TV, be anyu sunele. Kulturu TV, prividence. Kulturu TV, be anyu sunele. Kulturu TV, prividence. Ranang saisa, alas my bari. Kulturu.com na anyu suwechari. No fake, no joke, ja anyu su prespari. E fu bondru kwa wanda mine kau dau shwari. Ja anyu su nesari, wai begin te wan klari. Subscribe and share, make defense fi arki. Ja weli buno prati, u ape nei parki. We de tapat strati, kakwang kragi. U de borai dweng. Aksa volk vijf wangen de stijging. Je voelt vergelijking. Hoe ababo wijst dwing. Dat hoe kan verwijsting. Kona beleiding. A probleem van volk na de stijging. Dat bek wet amita volk voor de ta eisting. Maar toe power ik kom af voor de koties scheiding. En ogen op de ving. Tijd voor iets nieuws. Stoluk op je nieuws. Kulturu Nyusu,
Paste fa stratis respuntu. Ude baniu. Sadef arkinaniu. Kulturu nyunsu. Paste fa stratis